De Centrale Bank van Suriname, de moederbank, organiseert ook dit jaar de Global Money Week. Jongeren financieel bewust maken en leren hoe om te gaan met geld. De digitale betaalwereld, veilig betaalmethode en sparen. Vertrouwen centraal. Tipsap, say it wrong on your money. Take your money, put it up, bangi. Guantamarisa, paki, abigi, paki. Make a money grow, pake me, paki. Global Money Week, oh hey, oh hey. Vertrouwen centraal. Global Money Week, oh hey, oh hey. Vertrouwen centraal. Global Money Week, mogelijk gemaakt door de Centrale Bank van Suriname. Goeiedag iedereen, studenten van de middelbare scholen, panelleden van de Centrale Bank van Suriname en natuurlijk de kijkers en luisteraars. Welkom bij de paneldiscussie van de Centrale Bank van Suriname, die in verband met onze Global Money Week wordt georganiseerd. Global Money Week is namelijk een jaarlijks wereldwijde bewustmakingscampagne om ervoor te zorgen dat jonge mensen financieel bewust zijn en geleidelijk de kennis, de vaardigheden, de attitudes en gedragingen verwerven die nodig zijn om gezonde financiële beslissingen te nemen. Dit jaar is het thema Build Your Future, Be Smart About Money. En in het kader daarvan zijn wij nu hier. Deze VOS-studenten zullen de panelleden allemaal interessante, kritische, moeilijke vragen stellen. Dus ik hoop dat de panelleden helemaal ready zijn. Natuurlijk gaan we beginnen met de introductie. Ik kijk dan naar de studenten. Jullie kunnen gewoon je naam aangeven, je leeftijd en welke school je bezoekt. We beginnen bij Janice. En nog iets heel belangrijks. Als je aan het woord komt, kan je je knopje drukken. Je lichtje wordt daar rood. En als je klaar bent, knopje weer drukken, zodat het uit kan gaan. Zo, goedemiddag van mij kant. Ik ben Janice Antonius. Ik zit op MEO 1. Ik heb als studierichting assistent accountant en ik ben 22 jaar jong. Ook van mijn kant uit een goedemiddag. Ik ben Matthijs Samuel, leerling aan het Meester Dr. Julius Caesar de Miranda Lyceum. En ik ben 17 jaar. Goedemiddag van mijn kant. Ik ben Ivanka Rietveld en ik zit op de AMS en ik ben 18 jaar. Goedemiddag, ik ben Jared Mustadja. Ik ben student aan de Ewald B. Meijer Lyceum en ik ben 18 jaar. Goedemiddag, ik ben Sianda Kluft. Ik ben 17 jaar en ik zit op VWO 4. Oké, studenten, hartelijk bedankt. We gaan dus nu over naar de panelleden. Jullie hoeven niet bang te zijn, jullie leeftijden willen we niet horen. Ik kan goed je naam aangeven en wat uw functie is binnen de bank. Ja, dankjewel. Sanjay Gauri Sankar, hoog financiële markten. En financiële markten behelst onder meer de valutamarkt. De wisselkoersen, wisselkoersbeleid, advies in die richting natuurlijk. En ook nog een stukje effectenbeurs. Alles wat de financiële markt beslaat. Goedemiddag allemaal, ik ben Saira Jahangir Abdulrahman, hoofd van de afdeling statistieken. Wij houden ons bezig met het maken van macro-economische statistieken. We noemen het met een mooi woord. We compileren die statistieken en we publiceren het. En je moet hierbij denken aan statistieken over het bankwezen, geldhoeveelheid, krediethoeveelheid, rente, import, export, internationale reserves en een heleboel andere statistieken kun je hierover nadenken. Ook 7% kredieten uit de kasreserves, kasreserves bijhouden. Dus dit zijn allemaal de statistieken die we verzamelen. Ja, goedemiddag. Ik ben Peggy Chunky Simbalker. Ik ben waarnemend hoofd van de afdeling Research. En Research die doet een heleboel. Maar kort, onze core is natuurlijk het doen van research. En dan gaat het voornamelijk om research binnen de sectoren. De economie kunnen we verdelen in de monetaire sector, de externe sector, reële sector, overheidssector. En wij kijken dus dan wat er gebeurt binnen de sector, maar we kijken ook naar de relaties tussen de sectoren. Dat is dus onze core. Oké, panelleden, hartelijk dank voor jullie introductie. We kunnen eigenlijk al van start gaan, maar voordat we dat doen, zullen we gaan naar een presentatie van een van de panelleden, mevrouw Saira Jahangir. Dankjewel. Jullie hebben kennis genomen van ons thema voor dit jaar, Global Money Week. We hebben hierover al eerder gesproken met jullie. Build your future, be smart about money. Als je kijkt naar dit thema, deze titel,
dan vallen er een paar zaken op, hè. Future, de toekomst, smart, slim zijn en money. Want daar gaat het om money. Deze presentatie is een hele korte presentatie. Even terug naar die vorige slide. Hele korte presentatie als een opstapje. En dan kunnen we gaan overgaan naar onze vragenronde. Nou, als je denkt aan geld, hoe bepaalt geld je toekomst? Hoe kun je smart zijn met geld? En dan wil ik u laten zien wat statistieken over geld. Nou, geld en je toekomst. Als we hieraan denken, geld en je toekomst, denk ik aan verdienen. Ik denk aan lenen. Ik denk aan aanwending van die gelden. Bij verdienen gaat het erom, hoe verdien je dat geld? Je moet een studie doen, je moet een opleiding volgen, vervolgopleidingen volgen. Het stopt niet bij één opleiding. Je gaat je afvragen, waar ga je werken? Welke studie wil ik doen? Ga ik voor mezelf ondernemen? Word ik een eigen ondernemer? Of ga ik voor derden werken? Lenen. Studie. Door je studie, door te werken, verdien je geld. Maar soms kan je geld tekort komen om iets te ondernemen, iets te beginnen of iets te kopen. Dus lenen is zeker ook een optie om verder te komen. Vooral als je besparingen onvoldoende zijn of je inkomen onvoldoende is. Maar let wel, verantwoord lenen. Ik zeg het altijd, verantwoord lenen, dat betekent dat je je terugbetaalcapaciteit in de gaten moet houden. Net zoveel lenen als wat je terug kan betalen. En ook, waarvoor ga je de lening gebruiken? Ga je het gebruiken voor een mooi horloge, een Rolex horloge, of ga je een andere investering doen? Dus nogmaals, in solide projecten, jij bepaalt in welke goederen je gaat investeren. En aanwending, als je geld hebt verdiend, als je geld hebt, of je hebt geld geleend, hoe ga je het aanwenden? Ga je het consumeren? Gaan we sparen, investeren, beleggen? En we denken hierbij aan, het gaat om geld. Gaan we ons geld zetten bij de banken? Op een girorekening of op een spaarrekening of in een termijndeposito? Gaan we staatsolieobligaties kopen? Of gaan we aandelen kopen? Of gaan we investeren? Wanneer we praten over investeren, denken we altijd aan die bedrijfseconomische activiteit. Hè? We kunnen investeren in een bedrijf, we gaan een beauty salon opzetten, we gaan een ander bedrijf opzetten. Maar we kunnen ook investeren in onze studie, in een hogere of verdere opleiding. Dus dat is ook wat een van de mogelijkheden is om je geld voor te gebruiken. Hoe kan je smart zijn met geld? Ik zeg dat is afhankelijk van, het is eigenlijk altijd verband met keuzes maken. Welk deel ga ik consumeren en welk deel ga ik investeren, sparen, beleggen? Die keuze is afhankelijk van een aantal factoren. Ik noem een paar hier. Het inkomen. Je inkomen is heel belangrijk om die keuzes te kunnen maken. De rente. Als je geld wil lenen, ga je kijken naar de rente. Of als je wilt beleggen, sparen, ga je ook kijken naar de rente. De inflatie. Als de prijzen elke dag in de winkel stijgen, dan ga je bepaalde keuzes maken van zal ik vandaag consumeren of ga ik later consumeren. Ook de economische conjunctuur, hè? Wat is de status van de economische bedrijvigheid. Zijn we in een opwaartse conjunctuur of zijn we in een laag conjunctuur? En dan kan je beslissingen nemen. Maar ook wat zijn je toekomstplannen? Heel belangrijk om die keuzes te maken. Dus heel kort. Deze twee vragen over geld en je toekomst en smart zijn met geld. Dit is niet alleen van toepassing op ons als individu of jullie als student. Maar het geldt ook voor alle andere units. Ook voor het land. Ook voor het land geldt dat we eerst het geld moeten verdienen. En dan kunnen we kijken hoe gaan we dat geld gebruiken. Hoe gaan we dat geld aanwenden. Als we tekort komen zullen we moeten lenen en ook op een verantwoorde manier. Dus zo zie ik dat thema en we kunnen straks daarover discussiëren. En belangrijk hierbij is ook statistieken. We kunnen allemaal praten over geld, maar je wilt wel even weten, maar waar moet ik bij, welk bedrag moet ik mij hierbij voorstellen? Hoeveel geld is er in de samenleving? Waar moet ik naar kijken? En ik zeg, dan hebben we statistieken op onze website, op de website van de Centrale Bank. Je kunt een aantal dingen zien. Natuurlijk kun je niet alle details zien, maar bijvoorbeeld bij het bankwezen. Bankwezen is dus zeker ruim 80% van het geheel financieel systeem. En dat geeft dus dan een goed beeld van, oké, waar zit geld? We hebben geld op girorekeningen.
wij allemaal, particuliere bedrijven, de overheid, andere financiële instellingen. We hebben geld op spaarrekeningen, we hebben geld op termijndeposito's. En we hebben het in verschillende valutasoorten. We hebben SRD, dat is onze primaire munt, maar we hebben ook US dollar en euro mogelijkheden bij de banken. Dus we kunnen ook geld in die valuta's aanhouden. We kunnen ook zien welke sectoren zijn het. Zijn het de gezinnen, de huishoudens dus? Zijn het de bedrijven? Zijn het andersoortige financiële instellingen? Is het de overheid? Zijn het parastatale? Dus verschillende economische sectoren, zoals we noemen. Je kunt die detailinformatie ook zien. Je kunt ook kijken naar hoeveel krediet de banken verstrekken. Dus hoeveel wordt er geleend? Zijn het de bedrijven die lenen? Zijn het de particulieren die lenen? En in welke vorm lenen we? Zijn het hypotheekleningen? Zijn het persoonlijke leningen? Is het huurkoopfinanciering? Dus deze detailinformatie kun je afleiden uit onze statistieken. Je wilt ook weten, maar hoeveel is de rente? Ja. Rente op beleggen, op verschillende producten, beleggingsinstrumenten en maar ook op het lenen. Die informatie kun je dus allemaal halen vanuit de website. Ik heb de link hier geshared. En ik wil een tabel met jullie delen als de volgende sheet. Ik gaf het al aan. Als je wil weten hoeveel deposito's er bij de banken zijn, dan zeggen we, kijk eens hier, per eind 2021 hadden we ongeveer afgerond 43 miljard omgerekend de SRD bij het bankwezen. Toch? En dat is dan onderverdeeld naar vreemde valuta en SRD, maar het totaal was dat. Dus zo kun je kijken naar je cijfers. Dit is dus één tabel, maar er zijn verschillende tabellen waar je informatie uit kunt halen. En ook als jullie studeren en je hebt een verslag te maken, kun je op onze website terecht voor informatie. Dit is dus aan een korte intro en over het thema. En dan kunnen we nu gaan naar de vragen. Want dat is de bedoeling dat jullie komen met kritische vragen en wij zullen proberen om die vragen te beantwoorden. Dus Shanna, ik denk dat we dan gewoon van start kunnen gaan met de vragen, hè? En nogmaals, de vragen, zoveel als mogelijk eerst rondom dit thema. En dan kunnen we daarna alle andere vragen krijgen, zolang we ze... En we gaan proberen ze te beantwoorden. Ja. Dus we luisteren en de vragen zijn niet alleen naar mij gericht. Hè? Het zijn drie panelleden, we zijn drie collega's, dus feel free. En we luisteren naar jullie. Mijn pen schrijft. Ik heb hier een pen. Het schrijven? Oké. Okay. Ja, soms is er een bescherming bij op dat puntje, dus dat ook verwijderen. Maar goed, we hebben Janice, we hebben Matthij, we hebben Ivanka, we hebben Jared en Sianda. De floor is open. Mevrouw Jahangir, hartelijk dank. Yes, thank you very much. Ja, ik denk dat ze allemaal ready zijn, maar ik zal ze eerst even uitleggen hoe we dat zullen doen. Ik zal één voor één een student aanwijzen, of het kan natuurlijk ook, ook geschieden hoe jullie dat zouden willen. En dan kan je je vraag stellen. Je kan ook aangeven voor wie de vraag bestemd is. Als het niet voor een specifieke persoon is, is dat natuurlijk niet erg. Eén of meerdere van de panelleden zullen dan de vraag beantwoorden. En dan gaan we naar de volgende vraag. Maar als er behoefte is voor discussie, dan zal dat natuurlijk geschieden. We hebben jammer genoeg maar een uurtje voor deze discussie. Dus kies alvast je favoriete vragen en stel die als eerst. Indien er na deze discussie nog vragen zijn, kunnen die natuurlijk naar ons worden gemaild. En dan doen we ons best om zo snel als mogelijk antwoord daarop te geven. Yes, dan beginnen we bij Janice. Ja, dank u wel. Hoe kunnen studenten die werken gestimuleerd en gemotiveerd worden om goede keuzes te maken, verder te studeren en hun geld te investeren in hun studie en toekomst? Dat is mijn eerste vraag. Oké, we zullen enkele vragen nemen in één ronde en dan gezamenlijk beantwoorden daarna. Yes, dan gaan we naar de tweede persoon. Meneer Samuel. Mijn eerste vraag is, in hoeverre ziet de Centrale Bank van Suriname het verhogen van de kasreserves als middel voor het beteugelen van de inflatie? En waarom geniet het veilen van termijndeposito's op dit moment de voorkeur? En die vraag is dan voornamelijk gericht naar meneer Gauri Sankar, maar ik hoor heel graag ook de andere panelleden. Ja, mijn vraag is... Als werkende student, gelet op de economische situatie in het land, wat zou uw advies zijn om slim te sparen? Mijn vraag is,
Tijdens de Global Money Week wordt er veel aandacht besteed over het sparen en dat sparen veel voordelen met zich meebrengt. Maar als ik mijn Surinaamse dollars ga sparen, zou ik graag willen dat mijn waarde niet verliest. Dus mijn vraag is, hoe zinvol is het voor ons om Surinaamse dollars te sparen als er sprake is van inflatie? Mijn vraag is, wanneer wij eenmaal zijn afgestudeerd en nu voor onszelf wat moeten opbouwen, wat voor producten biedt de bank aan ons voor een startende onderneming? De leningen zijn vaak tegen hoge rentes en wij moeten iets als onderpand zetten. Hoe kunnen wij dat doen als wij nog niet eens wat voor onszelf hebben opgebouwd? Oké, dat waren de vragen van de eerste ronde. Dan kijk ik naar deze kant. Yes, wie gaat de eerste vraag beantwoorden? Hoe kunnen studenten worden gemotiveerd? Of waar kunnen studenten worden gemotiveerd en geïnspireerd om te sparen? Ja, ik denk dat het heel belangrijk is om je goed te laten informeren. Heel veel lezen. Tegenwoordig heb je het internet. Dus je kan van alles vinden op het internet. En ik denk dat je ook kan vinden over hoe je van binnenuit kan motiveren. Dat is heel erg belangrijk als student. Kijken wat er om je heen is. Je kan bijvoorbeeld, als je al weet wat je wilt doen, dan kan je gericht informatie opzoeken. Als je dat nog niet weet, dat betekent dat je eerst algemeen zal moeten kijken wat de opties zijn. En dan ga je dan op basis daarvan kan je dan een keus maken. Ik denk dat het ook heel goed is om als motivatie dat je in je omgeving kijkt naar bijvoorbeeld een rolmodel. Het hoeft niet alleen maar in je familie te zijn. Het kan iemand op school zijn. Het kan iemand daarbuiten zijn. Het hoeft ook niet per se in Suriname te zijn. Maar dat je bijvoorbeeld ook een rolmodel uitkiest. En zegt van, die persoon die doet zoiets. En ik bewonder die persoon. Ik zou dat ook graag willen doen. Dat kan een trigger zijn. Kan voor jou een trigger zijn om je te motiveren. En belangrijk is ook dat die motivatie, dat het echt van binnenuit komt. Hè? Het moet echt, je moet het heel graag willen. Dat is een van de belangrijke dingen. Verhogen van de kasreserves. Verhogen kasreserves. Ik denk dat mevrouw Zaira Jahangir... Ik denk dat we dat even kunnen laten bij vraag 1. Hè? Vraag 1, oké. Okay, ja. En dan gaat de rest door op vraag... Oké, goed. Even ter aanvulling op collega Peggy, helemaal met haar eens. Als je de keuzes moet maken, kijk, sommige van de studenten weten het heel goed. Dit wil ik en dat is het vanaf het begin tot het eind. Het speelt vooral als je twijfels hebt, hè, en je zit nog even te hinken van oké, wat zou ik kunnen doen. Heel goed aangegeven, op informatie uitgaan. Echt op informatie uitgaan. En Peggy heeft al verschillende kanalen genoemd en verschillende media. Dus goed gebruik maken van die mogelijkheden. Ik weet ook wel bijvoorbeeld dat er een studiedag wordt georganiseerd. Heel binnenkort, over een week of twee, voor middelbare scholieren. Dus dit soort beurzen en informatiedagen moet u zeker niet missen en goed gebruik van maken. Ja, en ik denk dat het ook belangrijk is, en Peggy heeft het ook aangehaald, je moet het willen. Ik bedoel, je kan zeggen van, oké, als dokter verdien je veel, dus ik ga daarvoor, maar je moet het ook leuk vinden. Het moet niet zo zijn dat wanneer je die studie doet, dat je gedemotiveerd bent, omdat het, ja, ik noem maar wat, veel wat technische dingen, of je bent bezig met lichamen en dergelijke, en het is niet iets voor jou, weet je, dan... Ja, dan is het niet iets voor jou. Dus echt, je moet echt nagaan van wat wil ik precies doen. Het is niet makkelijk. Ik stond ook voor die keuze jaren terug. En zou ik econoom worden? Ik dacht dat niet. Uiteindelijk heb je die richting gekozen en je bent ervoor gegaan. Dus dat zijn zeker uitdagingen die je zal hebben. Maar je gaat een besluit moeten nemen. En rolmodellen zijn een handvat om te kunnen hanteren.
kasreserve, de vraag over kasreserves en termijndepositoveilingen. Het instrumentarium van de centrale bank, je weet, we voeren monetair beleid. Monetair beleid kan je eigenlijk zien als geldhoeveelheidsbeleid. We proberen de geldhoeveelheid te beïnvloeden. En we proberen een gelijke tred te houden met wat er wordt geproduceerd. Want geld en wat je produceert, dat moet in evenwicht zijn. Je kan dus een situatie hebben waar je te veel aan Surinaams geld in omloop hebt. En dan moet je monetair beleid voeren. Kasreserveregeling, dat is een instrument. We hebben jarenlang de kasreserveregeling gehanteerd, samen met valuta-interventie. Ook nog een ander is morele aandrang. Dat is wanneer je je invloed aanwendt bij de financiële instellingen om een bepaald gedragspatroon te bewerkstelligen. Dus dat waren typische instrumenten. We zijn eigenlijk sinds vorig jaar eigenlijk heel actief bezig nu met termijndepositoveilingen. We hanteren nu een ander raamwerk waarbij we dan niet zozeer geconcentreerd zijn op de wisselkoers. De wisselkoers is nog steeds belangrijk. Maar wij zeggen, wanneer we de geldhoeveelheid zodanig kunnen beïnvloeden, kunnen we ook de wisselkoers beïnvloeden. Als er een bepaalde omvang van de geldhoeveelheid vereist is, moeten we proberen om die omvang te behalen. En dat doen we dus met waardepapier. Normaal doe je het met schatkistpapier, dat is overheidspapier. Maar wij hebben ervoor gekozen om centrale bankpapier te verkopen. En nu is het de banken. We bestuderen om het dus naar een breder publiek te verkopen. Dat is in studie. Maar de termijndepositoveilingen hebben een sterke kant. En die sterke kant is dat het eigenlijk marktwerking stimuleert. En die marktwerking is dan zodanig dat in feite niet de centrale bank een rentepercentage bepaalt. Maar dat de participanten op zo'n veilingsplatform dan een rente aangeven. Er is heel veel kritiek erop geweest, omdat, vooral die hoge rente. Maar natuurlijk, dat is een fase in die ontwikkeling. Mensen, ik denk dat instellingen en ook het publiek gaat moeten wennen aan een ander systeem. En dat speelt nu. Nu merken we dat de rente iets omlaag gaat. Maar ik denk dus dat vooral de instellingen nu, de banken met name, ook gewend raken aan het systeem. En nu hun biedingen, hun rentebiedingen en volumebiedingen baseren op eigenlijk meer tastbare indicatoren. Men kijkt vaak genoeg, wat verwacht men van de inflatie? Gaat het hoog zijn, gaat het stijgen, gaat het dalen? En dat neemt men mee bij het bieden van een rente. Dus het is in het kader van modernisering van ons beleidsraamwerk dat we dus zijn overgestapt naar termijndepositoveilingen. Even ter aanvulling op wat collega Sanjay zegt, maar die vraag is heel concreet. Waarom zou de centrale bank geen kasreserves willen verhogen? Nou, dat instrument is er. En de bank zal niet schromen om het in te zetten als het nodig is. Wij hebben een vrij hoog kasreservepercentage in de SRD-sfeer, 39%. Effectief ongeveer 29%, omdat er uit die kasreserves middelen zijn vrijgegeven voor bepaalde doeleinden. Onder andere 7% hypotheken, dus uit de kasreserve kunnen mensen die in aanmerking komen een 7% woningbouwkrediet nemen. Dus het instrument is er en we zullen niet schromen om het instrument in te zetten als de noodzaak daartoe is. Binnen het raamwerk, zoals Sanjay het aangaf, moet je dus zoveel mogelijk de geldhoeveelheid controleren en beheersen. En in dat kader is open marktoperatie een korte termijn instrument waarmee je dat wel kan fine-tunen. Hè? Maar het instrument is er en de bank heeft alle discretie om dat instrument te kunnen inzetten. Dan wil ik even aanvullen.
De vraag is gesteld hoe zinvol het is om te sparen. Ik dacht dat Jared die vraag stelde, toch? Ja. Ik zou zeggen zeer zinvol. We hebben inderdaad periode gehad van hoge inflatie. Maar een van de belangrijkste taken van de centrale bank is te zorgen voor een stabiele munt. Daar gaan wij ook voor. Die switch die we gemaakt hebben naar het nieuw raamwerk, zoals collega Sanjay dat net heeft uitgelegd. Dat hebben we gedaan om nog meer ervan verzekerd te zijn om die stabiele munt te kunnen garanderen. En dat we dan zeker ernaar streven om vooral in de komende periode dat te bereiken. En dus daarom, alleen maar op grond daarvan zou ik zeggen van ja, zeer zinvol. En natuurlijk, het is onze eigen SRD, hè, ons eigen geld. En er was ook nog een vraag over welke producten de bank biedt. In principe is het dus zo dat de centrale bank, kijk, we komen nu uit met een centrale bank certificaat, maar over het algemeen is het dus zo dat je als publiek terecht bent bij je commerciële bank. Dat de centrale bank in principe niet rechtstreeks in contact staat met het publiek. Het is dus niet zo dat je hier kan komen bij de centrale bank en als burger een lening kan nemen bij ons. Dat gaat dus niet. Dus daarvoor zou ik je dan wel verwijzen naar. Maar natuurlijk, wij scheppen wel het kader. We zorgen ervoor, wat ik al zei zo net, een stabiele munt. Macro-economische stabiliteit, dat is dus ook een van de dingen waar we onze bijdrage leveren. En als je dat hebt, dan kunnen de banken dus ook beter opereren, waardoor ze ook beter in staat zijn om die producten te leveren waar je daarnaar uitkijkt. Dan kijk ik weer naar de studenten. Die hebben volgens mij some follow-up questions voor meneer Gauri Shankar, mevrouw Jahangir en mevrouw Balker omtrent de kasreserves en waarom de termijndeposito's. Is er iemand met een follow-up vraag? Of een verduidelijking, iets waarmee je niet eens bent? Ja, alles is duidelijk omtrent de kasreserves en de termijndeposito's. Oké, geweldig. Dan kunnen we werkelijk naar de volgende vraag. Oké, dus u had mijn vraag al beantwoord over dat de centrale bank geen producten aan ons echt kan aanbieden en dat dat meer voor de commerciële banken zijn. Maar ik had ook gevraagd van als wij een onderpand moeten zetten en wij nog niets hebben opgebouwd, wat is jullie advies daarvoor? Misschien, ja. Net als wat Peggy had aangegeven, in feite heb je andere financiële instellingen die zich daarop richten. Op het financieren van startende ondernemers, kleine en middelgrote ondernemingen. En met name de Nationale Ontwikkelingsbank is daar equipped voor. Het is wel een overheidstaak. Als de overheid kleine ondernemerschap of startende ondernemers wil ondersteunen, dan is het wel iets dat de overheid gaat moeten initiëren in de vorm van middelen uit de begroting ten behoeve van dergelijke financiële instellingen. En dan de regels worden dan vastgesteld. En vaak genoeg wanneer de overheid dan zo'n project initieert, dan is een onderpand dan niet direct nodig. Wat wel dan nodig is, een goed projectvoorstel. En ik denk dat er heel wat trainingen zijn in dat kader van hoe een project voorstel op te stellen en dat vervolgens in te dienen voor beoordeling door zo'n financiële instelling. Dus die mogelijkheden waren er. Ik denk dat die mogelijkheden ook weer ter sprake zijn in het herstelprogramma van de regering. Dus dat zijn alternatieven waaraan je kan denken om vooral startende ondernemers of kleine ondernemers een ondersteuning te geven. Dus ik denk dat die zulke initiatieven zeker behulpzaam zullen zijn. Als ik een vraag mag stellen, niet echt een follow-up question, maar we mogen leningen nemen als studenten die zichzelf willen opbouwen. Ja, de overheid dan een rol daarin speelt. Maar
hoe komt het dan dat de overheid dan geen positieve invloed heeft op de prijsstijgingen? De overheid zou prijzen kunnen beïnvloeden door een soort subsidiebeleid. Dat bepaalde goederen dan worden gesubsidieerd. Een andere manier is prijscontrole. Dat zijn allemaal overheidstaken. Maar nu begrijp je dat we eigenlijk in een herstelprogramma zijn. Sommige maatregelen zijn nodig. Je moet ze nemen. Want de overheid kan ook niet ongelimiteerd blijven subsidiëren. Dus in deze transitiefase ga je dan toch nog moeten gaan naar wat marktconforme prijzen. Wat de regering en de overheid dus op dit moment ook doen. En wat ze proberen te doen is middels sociale projecten, wat ze noemen dus de minder draagkrachtige, mensen die het echt niet kunnen, die groep te identificeren en middels wat ze noemen safety nets, social safety nets, dan die groep te accommoderen. In welke vorm het gaat zijn, dat moet allemaal worden uitgewerkt. En maar wanneer dat net eigenlijk, die safety net, wordt operationeel is, dan moet het dus gaan lopen. Waarbij dan de sociaal zwakkeren dan worden ondersteund. En die ondersteuning zal waarschijnlijk zijn, kan best wel zijn dat er gesubsidieerde prijzen van toepassing zullen zijn voor die groep. Het kan best wel zijn dat ze een financiële ondersteuning krijgen om zaken te kunnen doen. Dus maar het is wel belangrijk om te begrijpen dat wel een overheidstaak is. Het is geen taak van de centrale bank. En de vraag van, ja, maar de economische situatie, vooral nu met die neergang in die economie, het is niet gemakkelijk voor een student en eigenlijk ook voor niemand in het land in zo'n omgeving zich verder te ontplooien. Maar ik zeg altijd, het zijn uitdagingen die je zal ervaren naar het pad van het bouwen van je toekomst. En uitdagingen zijn in feite, in mijn optiek, zijn uitdagingen kortstondig. COVID was ook zo'n uitdaging, vooral voor studenten, vooral voor leerlingen, vooral voor de onderwijssector, is het een uitdaging, nog steeds een uitdaging. Maar er zijn vaccinatiecampagnes geweest. Nu merk je dat de besmettingen zijn afgenomen. We gaan langzamerhand naar normalisatie. Dus het onderwijsproces komt weer op gang. Het heeft zijn impact gehad, negatieve impact gehad. Maar weet je, het zal normaliseren. En zo moet je het volgens mij ook zien. Die economische neergang, er worden maatregelen getroffen om die neergang te stoppen. En op den duur zal dat ook gebeuren. En dan heb je dan die uitdagingen overwonnen. En dan kan je verder gaan. Maar dat wil nog niet zeggen dat je geen andere uitdagingen zal tegenkomen op jouw pad. Maar hoe dan ook, welke uitdagingen daar ook zal zijn, je gaat het moeten aanpakken. Want ik denk, een leven zonder uitdagingen, ja, wordt een beetje saai. Die uitdagingen zullen er altijd zijn. Het is hoe jij er naar kijkt en hoe het jou motiveert om dat aan te pakken, om jouw uiteindelijk doel te bereiken. En jouw uiteindelijk doel is, want hoe dan ook, je kan talent hebben. Maar om jouw talent tot ontplooiing te brengen, heb je vaak genoeg toch nog die scholing nodig. Maakt niet uit in welke richting. Die scholing is belangrijk. Die scholing gaat jou richting geven van hoe jij je talent kan uitbuiten en zelfs geld ermee kan verdienen. Oké, ik luister naar Ivanka en ik zit me af te vragen van, ja, ik hoor haar zeggen, maar die overheid kan niet eens de prijzen stabiel houden. Toch? De vraag is, waarom laat de overheid prijzen toenemen? Ik denk dat geen enkele overheid er plezier in heeft. Want we weten met z'n allen hoe pijnlijk dat is voor elk een van onze samenleving. Maar het zijn maatregelen die zijn
uitgesteld. Maatregelen die eigenlijk al eerder hadden moeten worden genomen als je kijkt naar economische indicatoren. De eerste indicator is de wisselkoers. Dat is een hele belangrijke indicator. We leven hier allemaal al heel lang in Suriname, wonen, werken hier. En we weten het, wanneer de koers erg begint te stijgen, weten we allemaal, zelfs onze oma weet het, van hé, er is geld gecreëerd hoor. Iets is niet goed. De koers stijgt. Niet als de koers met een paar centjes stijgt, want dat is normaal. Een kleine volatiliteit is normaal. Maar het moment waarop de koers erg stijgt, en we hebben het gezien. We zijn van 7,52 gegaan naar 14 en we zijn gegaan naar 21. Stapsgewijs. Maar de parallelmarktkoers was al behoorlijk gestegen. Daar zie je het. Het moment waarop er onevenwichtigheden zijn in de economie. En het had te maken met te veel geld gecreëerd. En het was ook de overheid die dat geld had gecreëerd. Het moment waarop je te veel geld creëert, je geeft veel meer uit dan je verdient. Een deel had te maken met COVID, de inkomsten zijn teruggegaan, maar de uitgaven zijn gebleven op hetzelfde niveau of zelfs verhoogd. Dus dan krijg je een probleem. Je kan een deel gaan financieren met leningen, maar ook dat loopt tegen de lamp. Je kan niet eindeloos gaan lenen. En zeker niet tegen hele hoge rentes. Want als je te veel wilt lenen, gaan de mensen die je dat geld willen lenen, de banken zeggen, maar je verdiencapaciteit, je terugbetaalcapaciteit is gering. Dus ik zie risico's in je, dus ik ga een hele hoge rente aan je rekening brengen. En dat hebben we gehad als land. Dus wanneer je ziet dat de wisselkoers zodanig is gestegen vanwege het feit dat er veel geld is gecreëerd, gaat alles meegaan. Want als één prijs is gestegen, kunnen we de andere niet laten op dat niveau. Stroomprijzen, waterprijzen, alles hangt af van de wisselkoers. Alles heeft een importcomponent. Dus je bent genoodzaakt die prijzen aan te passen. Hadden we die wisselkoers systematisch langzaam aangepast, toen we de ontwikkelingen zagen, was die pijn niet zo groot in één keer. Helaas, het is helaas. Als je correctieve maatregelen te lang uitstelt, ga je heel veel ellende krijgen. Het doet heel pijn, want dan moet je heel diep snijden. En het is gewoon een wetmatigheid. Je moet prijzen en je moet tot verhoudingen brengen die reëel zijn in de economie. Weet je, en alles hangt met elkaar samen. Als de wisselkoers al naar 21 is en je ziet, daar is hij gestabiliseerd. Dat is eigenlijk een beetje waar de markt, weet je, waar vraag en aanbod elkaar kunnen vinden. Betekent dat alle prijzen die aan de wisselkoers zijn gerelateerd, moest je aanpassen. Want je kan niet één prijs hebben die je nog laat. Weet je, bijvoorbeeld medische voorzieningen of stroomtarieven of andere. Die laat je eigenlijk op een koers van 7 of 10. Dat zijn onevenwichtigheden. Je creëert hier wat distorties. Dus helaas, het moest gebeuren. Jared had die vraag gesteld over, maar waardeverlies, inflatie. En je zegt maar, ik moet sparen in SRD. Terecht. Dat is een terechte vraag. Maar die marktwerking, en je merkt het eigenlijk al bij onze termijn depositoveilingen, dat de rente die de banken vragen een zeer hoge rente is. Dus het geeft ons een indicatie, hoewel het niet een zuivere indicatie is, hoor, geeft het ons een indicatie van waar men denkt dat men, als men jouw geld wil geven, wil beleggen bij jou, waar men aan denkt dat ze aan rente willen verdienen. In het begin van onze termijn depositoveilingen waren het zeer hoge rente. Nu merk je dat de rentes iets lager zijn. Maar daar merk je al. Daar merk je al in welke richting je moet gaan of denken wanneer je zegt van oké, ik wil middelen aantrekken van het publiek, maar het publiek gaat me dat geld niet zomaar geven. Ik moet een redelijke vergoeding geven. En ja, in Suriname hebben we nog steeds te maken met onderontwikkelde financiële markten. Dus ik zie het nog steeds als een overgangsfase, alvorens echt de markt zal gaan werken. En wat we dus nu zien is dat de rente die men dus nu vraagt rond tussen 30% en 40% is. En dan moet je natuurlijk nagaan, is dat de rente? We weten het niet zo zeker. Is dat de rente die het publiek wil? Dus uiteindelijk, wanneer we onze interne discussies hebben gevoerd en we zijn gereed om breder te gaan met onze termijn depositoveilingen, dan
denk ik, wanneer het publiek dan ook comfortabeler is met de economische situatie, dat we dan wel een goed beeld gaan krijgen van oké, maar waar zou de rente moeten zijn. Maar je moet natuurlijk begrijpen, wanneer een spaarder een hoge rente vraagt, dat natuurlijk effect heeft voor de rente op kredieten. Dus daarom moet er een balans zijn. Er moet toch wel een goede balans zijn tussen wat de spaarder wil en wat de kredietverschaffer wil. En daar zou eigenlijk zowel de kredietnemer en de kredietvrager of de belegger, daar moet er dan een evenwicht ontstaan. Maar dat komt nog. We zijn nog in de initiële fase. We zijn al zo'n, ja, hoeveel? Zes, zeven maanden bezig met onze nieuw instrument. Dus gaandeweg zal het toch ergens gaan stabiliseren. Ik heb een vraag voor Jared. Jared, jij kwam met de vraag, hoe zinvol is het, hè? Ik ga je eerlijk zeggen, ik zou zeggen bijna geen zin. Maar ik wil weten, jullie zijn studenten. In een situatie van hoge inflatie ga je nadenken, want je bent ook heel rationeel, toch? Van oké, wat krijg ik ervoor? Maar jullie zijn studenten, ik neem aan dat je misschien wat spaarcentjes had ergens. Wat hebben jullie zelf gedaan? Hebben jullie dat geld in SRD gehouden? Of zijn jullie iets anders ermee gaan doen? Want je vraagt je af, hoe zinvol is het sparen geweest? Maar wat heb je zelf in de praktijk gedaan? Ik wil graag weten wat jullie daarmee hebben gedaan. Hoe jullie daarmee zijn omgegaan. Het antwoord op uw vraag is, ik heb mijn geld niet gespaard, maar ik heb het geïnvesteerd in mezelf. Door middel van boeken kopen. Bijvoorbeeld, ik heb een nieuwe telefoon nodig. Ik heb een nieuwe telefoon gekocht. Ja, dus ik investeer nu in mezelf, omdat ik vind van de Surinaamse SRD's is niet stabiel. Dus sparen, het voor mij heeft geen zin, dan investeer ik liever in mezelf. Als ik antwoord op Jared, op uw vraag mag geven. Ik heb niet gespaard, dus zelf gespaard, maar wel op de bank. En als ik zou sparen, dus thuis zou sparen, zou ik dat geld... Ik denk, ik zou het om mezelf gebruiken, hoor. Ik zou het niet, ik zou niet echt iets ermee gaan doen. Ik zou gewoon mezelf verwennen. Uw vraag doet me een beetje blozen. Ik heb met het geld dat ik op de bank had staan, dat geld is op de bank gebleven. Een deel daarvan is omgezet in valuta. Ik heb bij meerdere banken rekeningen. Maar het grootste deel van het geld dat daarna binnenkwam, heb ik niet op de rekening gedaan. Dat geld heb ik dus toen geïnvesteerd. En met een heleboel leuk is niet het juiste woord, maar met marktgevoeligheden op dat moment geïnvesteerd. En daar ben ik op dit moment heel erg blij mee. Maar ik zit steeds meer af te stappen van het sparen in SRD's en echt over te gaan in sparen in valuta. Is er nog iemand die iets wil toevoegen? Ik denk dat het ook een combinatie van de twee kan zijn. Dat je voor een deel jezelf kan verwennen en een deel hou je het voor jezelf of spaar je het bij jezelf. Maar niet iedereen kan bijvoorbeeld met vreemde valuta gelijk op de bank sparen. We zouden het dan moeten omzetten en zo. Maar stel het geld, want het geld is mee... De Surinaamse dollar zijn meerdere malen, ik weet niet als ik het zo moet zeggen, maar het is meerdere malen ontwaard. De koers werd steeds hoger en zo. Hoe weten we zeker dat het niet nog hoger kan worden of zo? Of wat er allemaal gaat gebeuren in de toekomst? Want het lijkt me best wel eng om inderdaad te sparen op de bank in SID bijvoorbeeld. Maar nogmaals, niet iedereen kan het doen in US of in euro. Ja, hele interessante antwoorden. En je hoort verschillende zaken hier. Hè? Dus omdat men weet dat de SRD ontwaart, gaat men alvast goederen kopen. Weet je, liever dat ik het nu koop, want als ik het laat, dan is het veel minder waard. Dus dat is één van het gedrag dat je ziet bij mensen. Je hoort ook wel, ik ga een deel van mijn valuta, ga het SRD omzetten in vreemde valuta. En dat doen mensen gewoon, omdat je zegt van, hé, ik wil nu even niet iets anders kopen, maar ik wil het toch wel ergens waarde vast hebben. Dus je begint dat gedrag ook te etaleren. Dat zijn dus eigenlijk de zaken die we ook dagelijks in de praktijk zien. Zo zul je dus ook moeten beschermen, denk ik. Op de een of andere manier ga je spaarcentjes zo moeten beschermen.
En dat is gewoon heel erg rationeel van een economisch subject in een hoge inflatie omgeving. Wat wij als centrale bank doen en zullen doen, en daarover hebben we het. Je gaat je monetair beleid zo scherp mogelijk moeten houden. Waarvoor voeren we monetair beleid? Monetair beleid heeft te maken dat je beleid voert voor een stabiele economie, voor een gezonde economie met stabiele prijzen. En als we die inflatie, die prijsstabiliteit niet kunnen garanderen, hebben we in feite eigenlijk voor een deel gefaald. Een deel van die inflatie komt van buitenaf op ons. Kijk, als benzineprijzen omhoog gaan, internationaal olieprijzen van $100 naar $139. En we gaan straks die benzine moeten importeren. Dan is het bijna onvermijdelijk dat wij als consument ervoor gaan moeten betalen. Maar aan de andere kant zeg ik, wij als centrale bank en als monetaire autoriteiten hebben ook een stukje verantwoordelijkheid gehad om de wisselkoers bijvoorbeeld stabiel te houden. Er is gewoon te veel geld gecreëerd. En dat kon gebeuren door bepaalde tekortkomingen. Een van de zaken is governance structuur en misschien hiaat in de bankwet. Dus om concreet antwoord te geven op je vraag, wij zijn bezig om de bankwet te herzien, zodat we zoveel mogelijk onafhankelijkheid krijgen als centrale bank. En dat we dus zodanig beleid kunnen voeren dat gezond is. Precies wat de bankwet ons voorschrijft, dat we daadwerkelijk dat beleid kunnen voeren. Toch? En ook governance structuur over besluitvorming en andere zaken die relevant zijn. Dat we dan minder beïnvloed kunnen worden. En dat we toch wel de taak die we hebben als centrale bank tot naar beste vermogen kunnen vervullen. Dus dat moet een indicatie zijn dat we op de goede weg zijn. En als we kijken, inflatie is heel hoog geweest in 2020 en 2021, maar de projecties zijn stukken minder. Nogmaals, ervan uitgaande dat de oorlog in Oekraïne niet een te grote prijsinflux gaat veroorzaken, maar juist met het gezonde beleid probeer je om die inflatie terug te brengen en laag te houden. Dus dat is de taak van de centrale bank daarin. En we proberen waarborgen te creëren middels wetgeving en governance structuur dat zaken zich niet herhalen. Als ik een vraag mag stellen. Ik hoor dat jullie praten over koers en zo. Maar waarom heeft de Surinaamse dollar zo'n... Dus waarom is de Surinaamse dollar zo weinig waarde vergeleken met de US dollar en de euro? De collega hier is de koersman. Ja, kijk. Ik zeg altijd. Achter een sterke munt heb je een sterke economie. En wat is een sterke economie? Ik zie, ja, je hebt eigenlijk twee type economieën, als globaal. Je hebt een economie die een breed productassortiment heeft en dat productassortiment kan bieden aan het buitenland. En dus niet afhankelijk is van enkele producten. Er is één, maar het andere aspect daarbij is het voeren van gezond, voorzichtig beleid. Die combinatie, want je hebt aan de ene kant een economie die waarschijnlijk zeer gediversificeerd is. China, Amerika, Europa, al die Europese landen hebben een breed assortiment en ze exporteren die producten naar het buitenland. Je hebt daar landen, kleine landen, net als Suriname, een smalle productiebasis. Eigenlijk, wat bieden we aan het buitenland zijn vaker nog primaire producten, dus grondstoffen of halffabrikaten. Maar desondanks heb je kleine landen die zeer goed presteren. Hun munt is misschien nog geen, wat we noemen, een convertibele munt, internationaal convertibele munt. Maar het is een stabiele munt. En dan kan je afvragen van, maar hoe kan het dan in die landen wel? Omdat ze prudent beleid voeren. En wat is prudent beleid? Dat is, en ideaal is, wanneer je in een economische neergang bent, daar is waar de overheid in feite moet inkomen. Want een economische neergang wil zeggen, vooral particuliere bedrijvigheid, die is aan het dalen. En dan moet de overheid inspringen en dan die ondersteuning geven. Maar de overheid kan dat alleen doen als ze ruimte, begrotingsruimte heeft. Als ze het niet heeft, gaat ze het niet kunnen doen. Dus in die neergang zou die overheid die economie moeten stimuleren. Maar in die opleving,
daar zou je eigenlijk zuiniger moeten leven. Je moet wat opzij zetten. Want die economie gaat altijd op en neer. En je moet voorbereid zijn daarop. Het probleem in Suriname is dat we, ongeacht in welke fase we zijn, we alleen maar willen besteden. Het moment van sparen, dat is een zeer uitdagende taak gebleken in Suriname. Je hebt het ook gezien toen jullie spraken over wat doe je eigenlijk met het geld. Eigenlijk in een zeer moeilijke economische omstandigheid hebben jullie gezegd, ik moet consumeren, ik moet investeren, ik moet besteden. Wat goed is, is goed. Want als die neergang er is, dan zou je eigenlijk iets moeten doen om het te stimuleren. Maar toen het goed ging, heb je gespaard. Dat is de vraag die je zelf moet. Heb je gespaard? Nou, is het antwoord vaak genoeg? No, ik ben juist meer gaan besteden. Dus je hebt nooit een buffer opzij kunnen zetten, een spaarpot opzij kunnen zetten. Omdat je eigenlijk steeds meer dacht aan consumeren. En je weet consumeren, je consumeert en het is op, je geld is op. Wanneer je investeert, Jared noemde een boek lezen, hij heeft boeken gekocht of een boek gekocht. Dat is natuurlijk goed voor de kennis, weet je. Maar de vruchten daarvan ga je later merken. Vandaag lees je dat boek, maar niet vandaag ga je dat geld verdienen. Het heeft enige vertraging. En hoe dan ook, investeren blijft goed, maar het rendement krijg je vaak genoeg iets later. En daarmee moet je wel rekening houden. Consumeren is direct en je geld is op. Je hebt natuurlijk dan wel een product, een mobiele phone of iets dergelijks. Je geniet ervan. Je kan het natuurlijk ook heel nuttig gaan besteden door meer informatie te gaan zoeken of in jouw vakgebied meer informatie verzamelen en verwerken en iets erover te schrijven. Je behaalt een goed cijfer ervoor. Dus hoe dan ook, je moet rekening mee houden dat je gaat die op- en neergang hebben en daarmee, je moet daarop voorbereid zijn. En het voorbereid zijn betekent, je moet toch wel geld opzij zetten, dat wanneer het dan minder goed gaat, dat je eigenlijk die periode kan overbruggen. Want het blijft vaak genoeg niet al te lang, die neergang. En ook in het geval van Suriname. Nu moeten we de bittere pil inslikken, maar als we eenmaal uit die situatie zijn, dan hebben we ons eigenlijk zodanig opgewerkt dat we eigenlijk alle andere uitdagingen aankunnen. Ik zou ook even een aanvulling willen doen. Dus omdat de vraag ook was, hoe komt het dat de SRD dus in waarde is afgenomen? Gewoon een korte aanvulling, omdat mevrouw Jahangir het een paar keer gezegd heeft dat er heel veel geld gecreëerd is, ook in de afgelopen periode. En ik denk, ik weet niet als jullie economie in jullie pakket hebben, maar ik denk wel dat jullie geleerd hebben dat als, want geld is ook een goed, hè? De SRD is een goed, is een product, maar als er van een bepaald product heel veel in aanbod is, dus het aanbod is heel groot, dat zal ook de prijzen van afnemen. Dus zo is de waarde van de SRD ook afgenomen, omdat we heel veel geld in omloop hadden op een gegeven moment. Ja, ik sprak eigenlijk niet over 2020, 2021, gewoon van het begin, sinds de SRD is ontstaan. Waarom heeft de SRD zo'n mindere waarde dan de euro? En dus dan de euro en de USD. Want ik kan wel alleen van president Venetiaanse beleid, of tijdens zijn beleid of regering, kan ik me heugen. Was de koers, als ik goed heb, $2, of 2 SRD, dus van SRD naar US. Waarom is vanaf het begin de SRD dan zo lager in waarde? Ja, dus sowieso zijn er een aantal periodes geweest op rij waarbij er sprake is geweest van geldcreatie, dus op grote schaal. Maar wat dat gedeelte betreft, meneer Sanjay heeft het ook gezegd, je moet een sterke economie hebben. Je gaat moeten werken aan je productie. Weet je, we gaan onze productie moeten verhogen. En alleen wanneer je een sterke economie hebt, kan je dus ook een sterke munt hebben.
Daarover heeft hij het uitgebreid gehad net. Ja, even misschien nog als ik Ivanka hoor, dan proef ik nog wat onbehagen. Je hebt gelijk. We hebben een koers gehad van rond de 280 en we hebben het bijna 10 jaar volgehouden. Waarom gaat de koers veranderen? Wanneer veranderde de koers? Twee zaken. 1. Internationaal, je hebt een schok gehad en we hebben gezien in 2015 commodityprijzen enorm omlaag gegaan. Dus dat zou een schok kunnen teweegbrengen, want we hebben geen buffers, we zijn afhankelijk van onze olie, goud. En als die prijzen dus droppen, dan ga je heel veel minder inkomsten hebben en dan moet je gaan aanpassen. Je moet gaan aanpassen en een van de aanpassingen is de wisselkoers. Maar dat is nog beheersbaar. Ik zeg het altijd, het is nog beheersbaar. Als je het fuelt, als je het aanwakkert met nog meer uitgaven. Dus aan de ene kant heb je je inkomsten vallen terug. Dus je gaat moeten aanpassen. Toch? Maar wanneer je nog meer blijft uitgeven, vererger je de zaak. En dat is gebeurd. En vooral overheidsuitgaven die monetair worden gefinancierd, die met geldcreatie worden gefinancierd, die zijn de grootste oorzaak van wisselkoersaanpassingen van deze orde. Niets anders. Dat andere koersaanpassingen heb je binnen een bepaalde marge. Maar ik zeg het altijd, wanneer je dus een wisselkoers hebt die met 100% en meer dan 100% moet worden aangepast, is er één oorzaak en dat is dus overheidsfinanciën. Er is gewoon te veel geld gecreëerd. Oké, dankjewel Ivanka voor onze mooie discussie over de waarde van onze SRD. En dan kijk ik naar de tijd en eigenlijk is ons uurtje om. Kunnen we nog één vragenronde doen? Oké, we zullen dan nog één vragenronde doen. Dus nu moet je echt je favorite question uitkiezen voor de laatste vragenronde. Yes, en dan beginnen we weer bij Janice. Dankjewel. In hoeverre lijkt het mogelijk te zijn om een beter bestaan op de om het op te bouwen in Suriname met het huidige economische crisis. Oké, ik heb een iets wat langere vraag deze keer. Vanuit mijn milieuminnende mentaliteit was ik niet echt, geënthousiasmeerd door de recente olievondsten voor de Surinaamse kust. Maar olievondsten gaan gepaard met valuta. Als gevolg van het aanbieden van die olie op de wereldmarkt krijg je influx van valuta op een goed moment. Een jaar of 3 geleden heeft meneer Gauri Shankar vluchtig een allocatiesysteem voor onvoorziene winsten genoemd. Het hunkeren naar de volgende grote ader is geen structurele oplossing, volgens mij. Hoe ziet dat allocatiesysteem eruit en in hoeverre is het onderhevig aan de regulaties die we op dit moment hebben met het IMF? Ja, als ik het goed heb, werd in december 2021 het herstelplan van de regering door het IMF goedgekeurd. Er wordt een geldbedrag van $790 miljoen aan ons land geleend, dat in tranches zal worden gestort. Wat betekent dit dan voor de Surinaamse economie en hoe ziet de toekomst voor onze jongeren eruit? En hoeveel zouden de ouders minimaal moeten verdienen om een gezin van bijvoorbeeld 4 goed te kunnen verzorgen? Mijn tweede vraag is, het onderwerp van de Global Money Week gaat over Build Your Future, Be Smart About Money, om jongeren financieel bewust te maken. Maar zelf heb ik opgemerkt dat op scholen geen lessen worden verzorgd over geldzaken. Met geldzaken bedoel ik hoe ik mijn belastingen betaal en mijn verzekeringen. En wat voor bijdragen kunnen de instellingen aan dit probleem leveren? We hebben daar net gesproken over tijdens de goede tijden moet je erop letten dat je niet te veel consumeert en ook apart zet. Maar veel mensen struggelen met hoe ze moeten uitkomen per maand. Dus hoe, als het ze dan nauwelijks lukt om per maand uit te komen, hoe moeten ze dan geld apart zetten om te sparen? Bijvoorbeeld ook wanneer je een huisbaas hebt en zij vragen huurgeld in euro of US. Er is geen regeling dat een huisbaas niet in het buitenland mag wonen. En de huisbaas heeft niets aan de SRD. Dus de overheid vindt dat het eigenlijk niet zo hoort dat ze het vragen in de euro of de US. Maar dit is niet zo heel praktisch, want sommigen wonen in het buitenland. En wat zou dan jullie advies zijn voor de huurders om dan daarmee ook nog geld apart te zetten en hoe ze moeten omgaan met in vreemd valuta geld betalen voor hun huis?
Oké, dat was het voor de laatste vragenronde. Ik kijk dan naar de paneleden als zij zo kort mogelijk invulling kunnen geven op de vragen. Matthij, je sprak over allocatie. Ik weet even niet precies welke allocatie je bedoelt. Dat is precies mijn vraag. U heeft het gehad in 2019 over een allocatiesysteem voor in het geval dat we nieuwe oliefondsen zouden doen. Dat is 3 jaar geleden. Uw voorspelling is uitgekomen. Hoe ziet dat allocatiesysteem eruit? Als ik het in de context... Het Spaar-en-Stabilisatiefonds misschien? Oh, het kan, ja. Dus eigenlijk dan kom ik dan terug op wat ik eerder zei. Van oliefonds is een opleving. En ik heb gezegd, wees voorzichtig hoe je omgaat met dat geld. Dat geld dat je verkreeg uit de oliefondsen. En ik heb gezegd, in feite bij een opleving is het goed om te sparen. Om genoeg te sparen. Zodat je in tijden van crisis of neergang dan een beroep daarop kan doen. Maar natuurlijk begrijp ik ook dat wanneer je langdurige crisis, financiële of economische crisis hebt doorgemaakt, dan heb je ook een achterstand in heel wat zaken. Onderhoud van infrastructuur, salarissen van mensen die eigenlijk aangepast moeten worden. Dus de neiging om te besteden is heel groot. Vooral als je over een paar jaren je oliefondsen te gelden maakt, dan heb je dan veel geld en dan wil je dan alles direct doen. Het gevaar daarvan is, als je zo gaat handelen, binnen de kortste keren kom je weer in dezelfde situatie. Dus het wordt heel belangrijk dat wanneer je die goede dingen wil doen, die investeringen en sociale ondersteuning, dat je het wel zodanig doet dat je een lange termijn traject daarvoor uitstippelt. Niet dat je vandaag heb je al die middelen en dan wil je het zo snel mogelijk besteden. Het is belangrijk om een toekomstplan te hebben en de financiering ervan goed te regelen. En probeer zo min mogelijk dat wat je verdient direct te gebruiken. Dus het wordt een zeer grote uitdaging voor Suriname als we over enkele jaren inderdaad in de gelegenheid zijn om te genieten van onze oliefondsen. Maar we moeten zeer behoedzaam. En er is wetgeving voor een spaar- en stabilisatiefonds. Met hetzelfde doel dat in tijden van crisis, dat we een beroep daarop kunnen doen. Eigenlijk is het een van de basisdingen in de economische theorie. En met name Keynes is er mee gekomen. Ik denk dat jullie Keynes wel kennen uit jullie studieboeken. Hij is met het idee gekomen van wat ze noemen anticyclisch beleid. En anticyclisch beleid is neergang. Weet je, dan moet je de economie stimuleren, de overheid. En bij opleving moet de overheid toch wel middelen opzij zetten. Die allocatie, dat is iets wat zeker beleidsmakers in acht gaan moeten nemen. En niet als een gek gaan besteden. Dat is mijn belangrijkste advies. Over het herstelplan. Het herstelplan is een plan van de regering. Wat er is gebeurd is dat IMF is benaderd om de financiering van het herstelplan, de Suriname te ondersteunen daarin. En ja, we kregen dat geld in tranches. Hoe ziet de toekomst eruit? Het is een bittere pil. Ik bedoel, als een land moet gaan naar IMF, dan moet je wel weten dat het gortig is geweest. Je gaat eigenlijk pas naar IMF als je echt niet anders kan. Dus, en waarom hebben mensen veel vertrouwen in IMF? Omdat ze weten dat het een zeer streng programma is. Het is een programma met, het wordt uitgestippeld over, in ons geval is het 3 jaren, met harde targets.
En als je niet haalt, als je je targets niet haalt, krijg je geen tranches. Dus het zijn harde targets, het wordt gemonitord en het dwingt de autoriteiten om hun targets te halen. En uiteindelijk is het gebaseerd op die overbesteding die er was in de economie, terugbrengen naar normale proporties. En wanneer je dat in een economie hebt, dan kun je, en je zit erop, je let erop dat dat ook zo blijft, dan kan je al heel lang genieten van zo'n situatie. Ik heb zo net aangegeven, je economie is afhankelijk van wat je produceert en exporteert, maar ook wat voor beleid je voert. Als je beleid behoedzaam is en je rekening houdt met die neergang en die opleving, dan kan je het heel lang, waarom kon het die tien jaren lang tijdens een bepaalde regering? Waarom kon het toen wel? En hier, om de zoveel, 4-3 jaren, zijn we in een crisis. En dat komt niet alleen door een internationale schok. Vaak genoeg moeten we ook naar onszelf kijken. We moeten in de spiegel kijken en tegen onszelf kunnen zeggen van, nee, daar ben je fout geweest. Je had anders moeten handelen. En ik denk dat dat de belangrijkste boodschap is. Dat we eigenlijk niet kunnen terugvallen in zo'n situatie. Nooit meer. We mogen het niet. Nooit, nooit, nooit. Anders gaan we, net als wat jullie aangeven. Je hebt gezinnen die het moeilijk hebben. Hoe gaan ze sparen? Nu al komen ze niet uit. Nu al kunnen ze geen brood op tafel zetten. Ja, dat zijn de consequenties. Het is niet leuk om dat te zeggen. Maar dat is wat we doen als we verkeerd beleid voeren. Dat is wat we doen met het volk als we verkeerd beleid voeren. We denken dat we het volk helpen met maar uitgeven. Maar de rekening wordt op termijn gepresenteerd. Want op een gegeven moment ga je je schulden niet kunnen betalen. Op een gegeven moment gaat die koers zodanig omhoog dat je eigenlijk, en we merken het nu al, hoeveel kan je nog kopen? Weet je, en om dat te voorkomen moet je goed beleid voeren. Kan ik even aanvullen? Ik neem twee vragen tegelijk. Hè. Waarom hebben we IMF gehad? Om die economie gezond te maken. En dan kan je ook zeggen, ja, maar dat hebben we. We hebben meerdere keren aanpassingsprogramma's uitgevoerd. We hebben in 93, 94 één uitgevoerd. We hebben ook 99, 2000, eigenlijk in 2000, geen 99, 2000, 2001, hebben we ook hele zware maatregelen moeten treffen. Het gaat erom dat je moet bezuinigen. Dat is de buzzword. Bezuinigen, bezuinigen, bezuinigen. Als je in voorgaande jaren te veel hebt gegeten en geconsumeerd en uitgegeven, moet je nu gaan bezuinigen. Dat is gewoon een wet. Als je daar te veel hebt besteed, dan moet je nu gaan bezuinigen. Want je kan niet lenen, je inkomen is niet toereikend, dus je gaat moeten bezuinigen om zo gezond te worden. En waarom hadden we IMF nodig en konden we het niet op eigen kracht doen als de voorgaande twee episodes? Vanwege die hoge schulden die we hebben. We hebben in vergelijking met de voorgaande periode zo'n schuldenberg in vreemde valuta. Tegen zulke gigantische rentes een deel. Jullie weten allemaal de Oppenheimer lening. Rentes van 14% en 12% zijn bijna onbetaalbaar. De verdiencapaciteit van de economie is er niet om die te kunnen betalen. En die schuldeisers willen wel een garantie hebben dat het goed komt naar de Surinaamse economie. Want ze vertrouwen ons in feite niet, zo hard is het. Ze willen van een internationale instantie, als het IMF weten van oké, IMF staat er bekend om dat het IMF met zijn programma's een gezonde economie moet kunnen creëren. En daarin hebben die mensen die ons hebben geleend, de banken, de instellingen die ons hebben geleend, hebben het vertrouwen daarin. Dan pas kunnen ze met ons onderhandelen, oké, je kan mijn schuld nu niet betalen, wat voor regeling kunnen we treffen? Maar zonder de backing van het IMF zou het niet gaan. Dus IMF was met name nodig vanwege die schuldencrisis. Vanwege de schuldencrisis waarin we zitten. Wat betekenen deze gelden van het IMF voor ons land? We krijgen 690 miljoen in een periode van 3 jaar. 200 miljoen daarvan gaat naar de overheid. En jullie kunnen straks daarover je mening geven van oké, maar zo zie ik het. Met die 200 miljoen US dollar moet de staat uitgaven doen. De overheid moet gewoon uitgaven doen. Onder andere sociale uitgaven, maar ook andere uitgaven. Omdat het inkomen van de staat eigenlijk
gaat aan de normale uitgaven. Dus je moet extra inkomsten hebben om meer dingen te kunnen doen in het land. Anders blijf je zitten, je precies status quo behoud je. Weet je, want je zoveel verdien je, zoveel geef je uit. Dus hier komt dat lenen weer aan te pas van, je moet even bovenop klimmen. Anders ga je een aantal jaren eigenlijk gewoon helemaal niet vooruit gaan. Geen uitbreidingen doen, je blijft op je status quo. Dus dat is die 200 miljoen van het IMF. En 490 miljoen blijft als betalingsbalanssteun. Jullie hebben economie gehad, jullie krijgen economie. Dat betekent dus, dat heeft eigenlijk een soort signaalfunctie. Dat geld gaat blijven bij de centrale bank. We kunnen een deel daarvan gebruiken, maar het moet binnen een bepaalde termijn terugbetaald worden als er, weet je, bepaalde uitgaven moeten worden gedaan, onder andere als je moet interveneren, maar nogmaals, die heeft een signaalfunctie. Het blijft daar dat de centrale bank reserves heeft. Weet je, en mocht er een druk komen op de wisselkoers, dan kunnen we voor een korte termijn dat smoothen. Dus het heeft verschillende functies, maar met name, we zijn in een te grote schuldencrisis en de internationale financiers die hebben dat nodig. En het opent ook de weg voor andere banken en financiële instellingen als de Wereldbank of de Caribische Development Bank of IDB om ook over de brug te komen met zachte leningen, zodat Suriname dus met die leningen echt productieve projecten kan uitvoeren en de economie naar een next level kan brengen. En dus blijf je, als je met je eigen geld alleen moet uitkomen uit je eigen begroting, dan begrijpt u wat het gebeurt. Dus vandaar dat ik ook in mijn presentatie aangaf, lenen is ook heel belangrijk, maar verantwoord lenen en goed besteden. Jared had het over, maar je weet, op school krijg je heel wat van die vakken, heel wat theorieën, maar praktische situaties mist hij. De praktische zaken die plaatsvinden. Daarom denk ik dat het schrijven van, hoe noemt men dat, werkstukken, scripties, eigenlijk moet dat een beetje helpen. Dat gaat meer richting praktische situatie. Wat sommige scholen ook doen, is het uitnodigen van deskundigen uit een bepaalde, uit de financiële sector of welke sector dan ook, om een presentatie te houden. Om de studenten, de leerlingen eigenlijk van informatie te voorzien over wat er speelt in zo'n sector, hoe het aan toe gaat. En ik denk dat die zaken vanwege COVID natuurlijk een beetje lastiger was om uit te voeren. Maar ik denk dat wanneer die normalisatie echt helemaal ingang begint te krijgen, dat die zaken weer reguliere zaken worden tijdens het onderwijsproces. Maar dat zijn manieren om toch wel kennis op te doen van de praktische situatie. Het is een scriptie schrijven, het is het uitnodigen van deskundigen. Die ordening, ik denk dat het was... Maar Sanjay, ook even aanvullen. Ja. Ik denk dat de centrale bank toch wel probeert om, dus alhoewel het niet in het curriculum van jullie voorkomt, dus als vak, maar dat de centrale bank toch wel probeert om door deel te nemen aan de Global Money Week, om die informatie naar jullie te brengen. Want er zijn gedurende die week verschillende activiteiten waarbij de bank naar de scholen toe gaat en die informatie naar jullie brengt. Op verschillende niveaus, want ik weet dat ze gaan naar de lagere school, dus die verschillende niveaus. En op die manier levert de centrale bank een bijdrage. Sianda had ook een vraag over die struggles en die huisverhuurders. Ja, ik moet bekennen dat die ordening die moet plaatsvinden, vooral in die sector, dat komt niet goed op gang. Het is nog een, hoe moet ik het zeggen, een vrijgevochten boel. want een huurder, hij verhuurt iets, maar ik denk niet dat hij belasting betaalt. Het kan best wel zijn dat sommigen dat wel doen hoor, maar je hebt heel wat huurders die geen belasting betalen, in vreemde valuta huur vragen. Wat zei je? Ik bedoel de verhuurders. Ja, verhuurders.
sowieso, er moet een stukje ordening komen. En dat is dus wetgeving. Dat is dus op het bord van de assemblée. Maar je hebt gelijk. Er moet een stukje ordening daar komen. En zolang dat niet gebeurt, dan ga je dus zulke taferelen hebben. Ik heb dan weer een vraag voor de studenten. Ik wil even op dat van Sianda ingaan en dan de vraag stellen van hoe denken jullie over het IMF. Maar Sianda, inderdaad, we zeggen, je hebt terecht stel je de vraag, als we zo moeten struggelen, een heleboel mensen moeten struggelen, hoe gaan ze dan sparen? Sparen moet je meer zien als een concept. Hè? Kijk, het kan in een periode minder en in een andere periode meer. Maar het concept van sparen moet er zijn. Dat we ons bewust zijn van als we verdienen, dat we toch een deel opzij zetten. Weet je, of dat we een deel investeren. Uiteraard zal het afhangen van inkomen, maar het concept, het besef moet er zijn. Dus kijk ook in Japan bijvoorbeeld. Hè? Dat is een cultuur. Het sparen is een cultuur. Dus ook hier zouden we dus zo een mentaliteit moeten hebben, een mindset van je moet toch wel wat opzij zetten. En ik begreep heel goed dat er periodes zijn waarin je die buffer niet kan hebben. We schaven het al, je hebt cycli, je hebt de neerwaartse golf en je hebt opwaartse. Dus jij moet precies weten van in die periode kan ik iets meer sparen, in een andere periode. Niemand gaat meer om het concept van dat je bewust bent, dat je toch wel een deel van het geld dat je hebt ook wel spaart. Sparen in de ruimste zin. Hè? En nou, hoe je dat wil sparen zijn verschillende vormen. Maar dat is dus een, daar moet je wel van bewust zijn. Maar goed, wij hebben onze visie gegeven over het IMF. Ik zeg, ik heb het nodig voor 3 zaken. Ik heb het gemotiveerd. Wat zeggen jullie? Ik heb persoonlijk er geen bezwaar tegen. Ik vind gewoon dat onze regering nu zich moet gaan focussen op een goed beleid voeren en ook goed investeren, slim investeren en duurzame projecten uitvoeren, zodat we niet blijven zoals we nu zijn, maar dat we naast onze leningen uitbetalen ook meer geld stoppen in onze economie. Prima, de andere studenten. In de presentatie werd er aangegeven of er werd gezegd van je moet leningen nemen die je kan aflossen. Maar waarom heeft de overheid meer geleend dan dat zij kunnen aflossen? Want nu zitten we met hoge rentes die wij niet kunnen betalen aan de IMF. Heeft een van de medestudenten een antwoord daarop? Ik denk doordat het IMF een strak beleid of strenge regels heeft, dat Suriname zich daarna moet horen. Natuurlijk, wij als het volk gaan natuurlijk de dupe ervan worden. Maar doordat we natuurlijk geloof hebben in onze regering dat ze de leningen zullen afbetalen, dat we door dat geloof onszelf kunnen bemoedigen om door alle moeilijkheden te gaan. En natuurlijk, dat bedrag is gigantisch groot. Maar, ja, we moeten gewoon geloof hebben in onze regering. Matthij? Ik kan niet zeggen dat de hoop die ik had in de regering en het geloof dat ik daarin had, dat hetzelfde is gebleven. Maar ik ben wel blij met die interventie van het IMF. Omdat het heel erg openlijk is. Het is heel duidelijk te zien dat Suriname tekortkomingen heeft in het afbetalen van haar schulden. En omdat op dit moment die internationale, er all eyes on you, toch? Dus iedereen kijkt op dit moment naar ons. En met het toetreden tot dit jaar het presidentschap hebben over de CARICOM. Het is ook een van die plaatsen, een van de plateaus, een van de podia waarbij Suriname dus gaat moeten aangeven dat ze structureel veranderen. Dat we dat doen. Ik denk dat een van de dingen naast goed beleid, ook gewoon de implementatie, dat daar nog heel veel aan ontbreekt. We zijn op dit moment bezig met de nieuwe bankwet. En ik merk dus vooral bij mijn peers en mensen van mijn eigen leeftijd, ik heb geen economie in mijn pakket, misschien ligt het daaraan. Maar ik merk ook gewoon een hele grote financiële ongeletterdheid. Dus ik hoop dat naast de Global Money Week er ook andere projecten zijn. En dat die dialogen die we op dit moment dus ook hebben, dat die vaker gevoerd kunnen worden. Oké, dankjewel. De andere studenten, hebben zij nog iets toe te voegen?
Nee, ik denk dat ik me een beetje aansluit met hun meningen en zo. En Jared's vraag over de overheid, waarom ze dat inderdaad hebben gedaan. Maar ook dat, ik denk dat het een beetje was dat jullie het heel goed hebben gezegd. Ja. Nou, nog even, je collega Ivanka heeft het ook goed aangegeven, Matthij ook. Waarom hebben we geleend? Je komt gewoon geld tekort. En waarom kom je geld tekort? Of je bent in je inkomen teruggevallen. En dat hebben we dus gehad voor een deel. Waarbij dus minder inkomsten kwamen vanwege COVID met name. Zoveel bedrijven gesloten, zoveel inkomstenderving. Maar aan de andere kant, denkt u even aan de ideologie van politieke leiders. Waarbij men gewoon de verkiezingen wil winnen. En dus veel meer wil uitgeven. En als je dat geld niet hebt, ga je lenen. En helaas dat we bereid waren om tegen hele hoge prijzen te lenen. Weet je, hele hoge rentes te lenen. En in feite, op dat moment, als de inkomsten terugliepen, had je pas op de plaats moeten maken en zeggen, oké, dan gaan we onze uitgaven, we gaan ook bezuinigen daar. De meest noodzakelijke uitgaven doen we en de rest stellen we uit. Toch, dan hou je de balans erin. Maar als de balans omslaat naar een andere richting, dan ga je dus echt moeten corrigeren. En dat corrigeren doet erg veel pijn. Dus in de presentatie stond er van leningen nemen en de capaciteit, hoeveel je kan lenen. Maar nu zitten we met een probleem dat we niet kunnen aflossen, omdat de schulden te hoog zijn. En daarom had ik mijn vraag gesteld of dat, waarom worden er geen lessen verzorgd op de scholen? Omdat, stel, wij zijn jongeren en wij zijn op het punt om volwassen te zijn, te worden en zelfstandig te zijn. En dat wij niet in de geldproblemen terechtkomen. En dat wij door middel van lessen, voorlichtingen of trainingen voorbereid zijn. En zoals Matthij geen economie heeft in zijn pakket, is het wel verstandig dat hij weet hoe hij zijn belastingen en verzekeringen betaalt. Helemaal eens met deze opmerkingen. Dus net als wat ik zei, van het moment dat zaken zijn genormaliseerd, denk ik dat zeker jullie als afgevaardigden van de scholen zeker wat aanbevelingen kunnen doen. En wij van onze kant, en Matthij heeft het ook aangehaald, niet alleen bij hoogtijdagen, zoals Global Money Week, maar dat er toch wel regulier die informatie wordt verstrekt. Het vergt een stukje communicatiebeleid. Dat is ook een uitdaging voor de centrale bank. Want vroeger was het van, je moet eigenlijk niet al te veel informatie verstrekken, want je weet niet hoe de mensen omgaan met informatie. Maar we leven in een andere tijd en mensen willen informatie. Maar hoe de juiste informatie naar buiten te brengen en op de juiste manier, daarin zit de uitdaging. Maar het heeft wel de aandacht van de centrale bank. Sianda had nog een vraag. Dus jullie spraken erover hoe wij het land dan geld creëerden en zo achteruit zijn gegaan. Een beetje ook, toch? Heb ik dat correct? Er is geld gecreëerd, ja, om de uitgaven te financieren. Als de staat niet genoeg inkomsten heeft, moet ze het ergens lenen. En is zo bij de centrale bank geleend. Maar komt het dan door dat, want we zijn wel op een punt gekomen dat het geld zodanig op is geraakt dat we het moesten creëren en dat we geld moesten lenen. Welke is als eerst gekomen? Geld creëren, is het dat hetzelfde als geld lenen? Want dat snap ik nog niet zo goed. En was het beleid zo slecht dat het zodanig is opgeraakt? Dat zijn hele moeilijke vragen. Nou, wat de volgorde betreft, Sianda, kijk, geld creëren, dat is zo'n woord met een negatieve lading, omdat het zoveel negatieve consequenties heeft. Toch, kijk, als de staat niet voldoende inkomsten heeft, kan de staat verschillende dingen doen. Eén is lenen, en bij wie kan je lenen? Je kan lenen bij de banken,
bijvoorbeeld door schatkistpapier uit te geven. Dat hebben we ook gehad voor een deel. Dus soms leningen bij de banken, algemene banken en schatkistpapier. Je kunt ook in het buitenland lenen. Maar natuurlijk heb je dus beperkingen. En er is ook een optie om bij de centrale bank te lenen. Echt, dat zou de allerlaatste optie zijn. En dan wel binnen de norm van de bankwet. De bankwet schrijft voor, de bankwet die we tot nu toe hebben, schrijft voor dat de overheid, als de overheid, laat simpel zeggen, als de overheid in problemen komt, tijdelijk, weet je, dus de inkomsten vallen terug, dan zou de overheid 10% van haar begrote uitgaven, lopende ontvangsten. Ja, 10% van de lopende ontvangsten over een bepaalde periode, over dat jaar, kunnen lenen. Dus 10% van de begrote ontvangsten mag je lenen. Dus je begrijpt, het is een bepaald percentage. En waarom is dat percentage zo bepaald? Dat het geen verstorende invloeden heeft op de economie. Dus daar is er ook weer geldcreatie. En ook andere overheden hebben gebruik gemaakt. En voorgaande periodes hebben we dat gehad in de historie. Maar historisch blijkt dus dat die, en empirisch blijkt ook, dat als je je houdt als overheid aan die 10%, dat de verstorende effecten minimaal zijn. Maar ga je daarboven, dan creëer je verstoringen in de economie. Dan wordt er te veel geld gecreëerd. En dat hebben we gedaan. En de vraag is, ja, hoe hadden we dat kunnen doen met een bankwet? Helaas. Men zegt altijd dat het spitsvondigheden zijn, mazen in de wet. En er zijn altijd mensen die slim zijn om daar gebruik van te maken. Helaas. Dus nogmaals, ik zeg het altijd. Toen we in 2005 de bankwet hebben veranderd en we waarborgen hebben ingebouwd dat het strafbaar was en dat je dus niet een bepaald maximum moest overschrijden, dacht ik, dit is een baken. Weet je, dit gaat ons redden en dit gaat ervoor zorgen dat we de stabiliteit van 10 jaar, dat we dat kunnen behouden. En nog één wet, de wet op de staatsschuld. Dat het aan een bepaalde norm is gebonden. 60% van je BBP. Het is niet zomaar bepaald. Het is aangetoond dat het dan, weet je, beheersbaar is. Maar als je daarboven gaat, krijg je de ellende. En beide wetten zijn dus, één wet is gewijzigd, de wet op de staatsschuld, en de bankwet is dus eigenlijk omzeild. En dan heb je dit gehad. Er wordt wederom getracht om middels die wetgeving, het aanscherpen van die wetgeving, de waarborgen terug te brengen. Even als vraag, waarom gaat de overheid of de bank dan niet over tot het uitprinten van geld? Want dan is er een oplossing om dan aan ons tekort van geld, zo lossen we het tekort van geld dan op. We kunnen toch ook gewoon het geld uitprinten of gewoon bedrukken? Alleen om dat is de moeilijkste vraag voor mij. Alleen om te voorkomen dat het nog een vraag wordt. We hebben net die crisis gehad met pinautomaten die geen geld wilden verstrekken. Is het printen van grotere coupures, is dat een oplossing op dit moment? Zouden we kunnen gaan naar biljetten van 500 SRD, net zoals de euro? En dit, ik laat het even eerst aan de collega's en dan zal ik ingaan. Ja. Meneer Gauri Shankar, kunt u ingaan op de laatste vraag van vandaag? Grote coupures. Dat is een groot besluit, hè? Om grotere coupures uit te geven. Kijk, je gaat merken, de uitgifte van bankbiljetten is gekoppeld aan een, wat ze noemen, met een mooi woord, bepaalde denominatiestructuur. En dat zijn zaken die je eigenlijk eerst moet bestuderen. Van wat wij bijvoorbeeld hebben, we hebben 5 bankbiljetten van 15, 20, weet je. Dan moet je ook nagaan van, oké, maar als je grotere coupures wil, waarom doe je het? Doe je het omdat je die ATM-machine moet gaan, de banken moet gaan helpen om efficiënt te kunnen gaan met, of effectief hun ATM's te kunnen gebruiken? Is dat de reden? Dan zeg ik van, nee, dat kan toch niet. Vaak genoeg ga je naar hogere coupures als de prijsontwikkelingen van die aard zijn dat het noodzakelijk is en efficiënter is om met grotere coupures. Maar dat bewijs hebben we nog niet. Wat er nu gebeurt is, we hadden een COVID-situatie. Er was een
een probleem met cash. Niemand wilde eigenlijk meer naar de banken gaan om geld te storten. Het was één hoofdpijn. Iedereen hield het thuis. Dan had natuurlijk die bank dan weer een probleem om die ATM-machines te vullen. Dus hoe dan ook, COVID heeft toch wel heel wat zaken in de war gebracht. Maar je merkt dat het langzamerhand toch iets beter wordt. Maar die studie moet gedaan worden voor grotere coupures. En we gaan ons niet alleen laten leiden door een ATM-machine die toevallig geschikt is voor een x-aantal biljetten. En om dat op te lossen, dan moeten we hogere coupures uitgeven. Nee, we gaan ons niet alleen daardoor laten leiden. Oké, wat de vraag betreft van moeten we meer geld printen? Dat is een hele moeilijke vraag. Oké, geld geef je uit en geld moet gedekt zijn. Want we zouden even goed een hele kamer vol geld creëren hier. We zouden gewoon kunnen printen. We bestellen het in het buitenland. We printen het niet zelf uit. We bestellen het en we verdelen het onder de mensen. Wat gaan we doen als ik u een 1 miljoen SRD geef? Wat gaat u doen? Ik zou het op de bank zetten om een huis later te bouwen. Okay, jij zou een beetje wachten met het besteden ervan, maar andere mensen gaan een huis kopen, een auto kopen, een koelkast kopen. Dus wanneer er geld komt, wanneer mensen dus... En hoe zou je ze geven? Door misschien meer inkomen te geven of andere goederen en diensten te kopen. De overheid zou veel meer geld gaan uitgeven. Hè? Wegen, asfalteren, bermen onderhouden, scholen bouwen. Dus er komt veel meer geld in de samenleving. En wat gebeurt er dan? Het moment waarop er SRD's in de samenleving komen, en we zijn een importeconomie. We kunnen niet alles zelf hier produceren. Dus het grootste deel moeten we gaan importeren. Dus die koelkast moeten we importeren. Alle bouwmaterialen voor dat huis van je moeten we importeren. Die auto moeten we importeren. Dus de meeste goederen waaraan dit geld wordt besteed, dan moeten we het gaan importeren. En wat betekent importeren? Deviezen nodig hebben. Waar ga je de deviezen vandaan halen? Je hebt een berg, een kamer vol SRD, maar je hebt de deviezen niet. Hoe ga je dat importeren? Daarom moet je geld gedekt zijn. Wat bedoelen we daarmee? Zeker met de voorraad, goud en deviezenreserve. Het geeft een zekere dekking. Het betekent ook dat je niet ongelimiteerd geld mag creëren. Dat staat ook in de bankwet. Het is een artikel van de bankwet dat dus onze SRD's die we creëren, dus het geld dat de bank creëert, dat het in een bepaalde verhouding moet zijn. Het mag niet minder dan 50% zijn, die verhouding. En als je steeds meer geld creëert, dan heb je heel veel SRD'tjes, maar je goud en deviezen voorraad heb je niet verhoogd. Want je bent niet meer gaan produceren, je bent niet meer dollars gaan verdienen. En dan heb je die scheefverhouding. En dan gaat die koers weer omhoog. Je gaat weer die inflatie. Ja, het moment waarop de handelaar ziet, er zijn heel veel mensen die spullen van me willen kopen. Er is dus geld in die economie. Dan gaan zij meer willen importeren, want ze moeten hun voorraden aanvullen. En dan gaan ze naar de valutamarkt, want ze moeten deviezen kopen. Maar die valutamarkt heeft die extra valuta's niet. Dus die koers gaat omhoog. Meer vraag, wijn of zelf de aanbod, de prijs gaat omhoog. En dan gaat u zien dat de koers stijgt. En dan weet u, ieder in Suriname weet, als de koers stijgt, gaan prijzen omhoog. Dus dan ben je in een spiraal. Dus geld creëren, helikopter money noemen ze dat, is nooit de oplossing. Je gaat moeten verdienen. Je geldcreatie moet je net in die verhouding hebben dat het gedekt is. Dus dat is geen oplossing. Het is het ergste wat we in de economie kunnen doen. Dat we gewoon geld creëren. En eigenlijk hebben we dat gedaan. Hè. We praten over geld creëren. We hebben krediet aan de overheid gegeven. Maar er zijn ook bankbiljetten erbij gekomen. Want als je dat geld creëert, heb je dus niet alleen giraal. Maar er komen bankbiljetten bij kijken. Dus we hebben veel meer bankbiljetten in omloop gebracht. Ook daar kun je de statistieken van zien op de website van de Centrale Bank. Wat is er gebeurd met bankbiljetten in circulatie? Daar ziet u hoe dat omhoog is gegaan. Dus dat is absoluut geen optie om bankbiljetten te gaan printen. Zonder dat er daar tegenover productie staat en dekking staat. Het verarmt de samenleving totaal. Dank u wel, mevrouw Jahangir. Ik denk dat dat een heel mooi einde was op onze paneldiscussie. Ik wil de student ook heel, heel, heel hartelijk bedanken voor jullie bijdrage aan onze Global Money Week van dit jaar. Natuurlijk, zoals ik al eerder aangaf, als jullie meer vragen hebben, kunnen jullie die sturen naar info@cwvs.sr. En die zullen doorgeleid worden naar de panelleden, zodat zij alsnog antwoord kunnen geven op de vragen.
Ja, voor de mensen die van huis uit kijken en ook voor de studenten, jullie kunnen ons volgen op Facebook, Centrale Bank van Suriname, ook op LinkedIn, ook op Instagram, voor alle updates van onze Global Money Week. En vergeet niet, build your future, be smart with money. Dat is ons thema voor dit jaar. Gebruik dat ook als levensmotto, build your future and be very smart about money. Ik ben Shanna Fasilda en ik wens u een fijne dag verder. De Centrale Bank van Suriname, de moederbank, organiseert ook dit jaar de Global Money Week. Jongeren financieel bewust maken en leren hoe om te gaan met geld. De digitale betaalwereld, veilig betaalmethoden en sparen. Vertrouwen centraal. Sap saye duang ayu money. Teki si money pote tapangi. Wanta mare sap taki abiri paki. Meka money grow, pake met paki. Global Money Week, oh hey, oh hey. Vertrouwen centraal. Global Money Week, mogelijk gemaakt door de Centrale Bank van Suriname.